Latina,
goede middag, volgers Sranan Newara. We hebben een leuke middag vandaag gehad, hè? Lekker zonnig. Heel veel informatie. Heel veel fake news. Laten we een beetje vandaag lachen, hoor. Ja. Wanneer je jarenlang mensen zo lezen, me lafu, maar me ati e creëren. Me ati e brodo. De iedereen lang in politiek. Je pape in politiek. Je shisani. Je yeresani. Ino een bribi alasani. Maar het is dong. Dat is dong luku bepaalde sma. En ik ga het blijven zeggen. We zijn nauwelijks met 500 of 600.000 mensen of 700.000 mensen. Want langer de notering. Volgens mij zijn er meer Brazilianen en Venezuelanen en buitenlanders in Suriname. Want wanneer je zo bezig bent in dit veld, dan zie je meer Portugees sprekende, Spaans sprekende, Frans sprekende. En je vraagt jezelf af, wat zal over 10, 15 jaar gebeuren met onze echte Sranamans? Je ziet heel veel zaken. Je ziet de buitenlanders, hij tikt dit aan over. Niet slecht bedoeld, maar wat doen wij als Surinamers? En dan heb je een aantal van onze volksvertegenwoordigers, als volksgrappenmakers, een aantal van ze. Want dan worden ze boos. Ze worden boos, ik word gebeld, ik word bedreigd, ik mag geen stukken plaatsen, ik moet dit niet doen, ik moet dat niet doen. Als een grote wijf die lipstick en eyeshadow en string aantrekken. En ze schamen zich niet om mij dat te komen zeggen. Yo cheer unu. Want one day te goes don drape. Dat yo shi tak na sweet roko we do. Wel luister. Ik ga één ding wel zeggen. En ik heb het aan een DNA-lid gezegd. Als er geen Surinamer is, die toch een keer een legacy wil achterlaten, voor de jongeren en voor de ouderen die nu zijn, dan zijn we een verloren staat, ja. Want mensen hebben geen hoop meer. We waka na woyo, we waka we takangasma. Jongen no lasi tenan kuye, you know wat, tranga rokoma, ik heb meneer Bribi in een san moro. Voor de buitenlanders, sorry hoor, goedenavond. Voor de mensen uit China, goedemorgen. Welkom, welkom. Mensen hebben geen hoop meer. Jongeren hebben geen hoop meer. Trekken weg. En heb je een regering die zegt van ja, koers is stabiel nu. Maar vertel hoe het stabiel is. Vertel waarom het stabiel is. Want het is niet stabiel. Zo voor de gekhouwerij. Dat weet je toch allemaal. Al die economen weten dat toch. Maar iedereen houdt zijn mond stil. Vuil ophaal. Wordt niet betaald. De man die denkt, van de man voor rafactuur. Ze hebben bij chow mein gegeten en bami gegeten. Ze hebben een beetje moximiti gegeten. En alles is goed. En daarvoor gaan we.
En ik heb jullie gewaarschuwd met allemaal fake news. Wanneer ze jullie 1800 en 2000 of 3000 SRD gaan geven. En zogenaamd zeggen van ja, 6 maanden lang gaan we geen BTW nemen op water, licht en gas. En ik heb het al eerder gezegd. Fake news toch? En we blijven accepteren. Rafasuk gaat daar en de bonden gaan daar. Puur voor eigen belang en familiebelang. Want wanneer ze klaar zijn. In elkaar epa vrouw voor trom beleidadviseur. Hier nou mijn dochter. Ze studeert af naar Milo. Want aan de universiteit ligt de trapching. Ze moet zoeken voor studeren af. No maar van Marokko. Dan wat bondching. Ik kies wel wat beurs voor wat buitenland. Wat bondching tron direct consultant. En we blijven accepteren. Want we wachten op 2025. Want die show is al begonnen met het vertellen van alles wat mooie verhalen. Maar je hoort geen van ze praten over productie. Je hoort geen van ze van luisteren. Nou, het gaat niet goed in Suriname. Maar we willen af van al die ambassades. En we willen maar 2 of 1 ambassade behouden. En goed onderbouwen. Wacht. Jullie wachten op wie Sranan. Op Nankusi die moet komen uitleggen waarom het belangrijk is voor de Surinaamse leving. Laten we eerst voor onze Surinamers gaan. Niemand praat over gezondheidszorg. Maar dan heb je wel een minister van Financiën zonder onderbouwing. Die komt uitleggen dat er elke dag miljoenen worden getankt door het ministerie van Justitie. Maar hij vertelt niet welke mensen van justitie en politie tanken. Waar zijn die 1400 voertuigen? Dat komt hij niet vertellen. Of vraagt niet eens de minister van Justitie. Van luister nou. Leg uit aan wie ze een volk. Waar die 1400 voertuigen zijn van de politie. Want wanneer de politie moet uitrukken met een halve auto en soms geen benzine heeft, bepaalde politiehuizen, posten. Maar ze vertellen niet dat als die politieagent geen sponsor zoekt voor zijn schoeisels om je brom en auto te wassen, dan wordt dat ook niet gewassen. Dat vertelt de minister van Financiën niet en minister van Justitie niet. Of hij laat hem niet vertellen. Dat er soms geen papier is. Maar de minister van Financiën heeft uitgelegd, dat er zoveel miljoenen worden betaald aan korpspolitie Suriname. Minister van Financiën. Komt u met alle bewijsstukken voordat Nankusing, Newara. Want ik mag bepaalde stukken niet plaatsen, want er is privacybescherming, er is dit bescherming, er is dat bescherming, er is uw wet van openbaarheid, wordt nog niet steeds behandeld, wordt niet aangenomen. Want mijn advocaat zegt, ze gaan je opsluiten. Want het is zogenaamd gevoelige informatie, maar zijn staatsmiddelen. Toch minister? Maar dadelijk als ik ga plaatsen, want ik plaats geen dingen. Hoe bepaalde mensen plaatsen onder fake accounts. Ik wil het plaatsen onder Newara met mijn account. Ik wil put this on tap. Like van bij potty toch.
En dan ben je mensen stil. Want ik vertel niet de waarheid. Een tijdje terug, voor mij 6 maanden, 5 maanden terug, had ik ook verteld hoeveel ambtenaren, hoeveel vrouwen van mannen, hoeveel kinderen van ministers, ex-ministers. Maar jullie hebben wel met een panui gehoord bij een medium. Hoeveel? En daar hebben ze hem weggehaald toch? Want hij wilde stopzetten van al die chapraha's, die consultants bij onderwijs. En ook een aantal ambtenaren. Zijn jaren in het buitenland. Dan kijk ik richting minister Bronto. Ook family and friends. Waar family and friends die in het buitenland geld eigenlijk gewoon op hun rekening wordt gestort in Suriname. En ze leven in Nederland, Miami, in Aruba, Curaçao, Bonaire. En er is geen geld voor vuilophaal. Er is geen geld om die ziekenhuizen te betalen. Er is geen geld om die verpleegsters en doktoren die dag en nacht werken in de ziekenhuizen niet paiding. Dan komt de minister van Financiën ook vertellen dat ja, ook 10 miljoen aan EBS. Minister, vertelt u hoe. Net zo u grote mond hebt of hebt gezegd. Ja toch? Anomitaki, ayutaki. Maar produceer ook een lijst. Want ik heb nog niet alle DNA mensen besproken hier hoor. Want ze willen naar de advocaat. Gaan jullie naar de advocaat voor me? Want ik heb al gezien wat politiek doet in Suriname. Wanneer de PG schrijft voor belangrijke zaken, de PG geeft je geen antwoord. Met doen landbouw naar houttuin. Omdat je broodje fire dat je bron. Krijg je direct een. Je moet bij de PG heeft gezegd onderzoeken en dat. Ik vraag me af, als we in een omgekeerde wereld wonen. Wonen we in een omgekeerde Suriname? Waar is onze recht? Is ook daar politiek bij de PG? Is er ook bij de openbare ministerie ook, speelt er zwaar politiek daar? Je mag niet meer vrij praten. Je mag niet vrij dingen zeggen. Alles gaat in het doofpot. En dan starten we met B80 of B100. Kan je maar met de eigen hardheid van beton? Dan moet ik minister Noor Mohammed vragen welke beton ze gebruiken. Welke hardheid beton hij gebruikt voor zijn praktijken. Want ik ben nog niet klaar. Want je kan geen stukken vinden van een aantal zaken. Men zoekt een stuk. Als ze een schrijf in, mensen. A woyo voor highway. Nou een stuk in om aan vinden. Van vereniging of organisatie. Maar er wordt wel 6,zoveel miljoen betaald aan de markt. Waar is het betaald? Door wie is het betaald? Wie is er die vereniging? Dat zelfs kunnen ze me niet geven. Is het een stichting? Is het een vereniging? Wie is de voorzitter? Niks kan je vinden. Er is niets bij Kamer van Koophandel. Maar er is wel geld daarvoor.
Maar er is geen geld voor openbaar vervoer. Wanneer gaat de PG NVD onderzoeken? Wanneer gaat het openbare ministerie NVD onderzoeken? En niet nu, niet al de afgelopen 3 jaren, 2010, 2015, 2015, 2020, 2020, 2023. Dan gaat u zien welke politieke partij daar heeft geplunderd. Dan gaat u zien hoeveel fake de botto ze schrijft in. Je ziet om een bus. Sas don't tap udo, I take money. Ik zeg fake news. PG Openbare Ministerie, ga jullie onderzoeken. Ga kijken hoeveel bussen de man potet op udo sapori. De man gebruikt nummerbewijs, keuring, hebben een contract. Ga kijken. Ga ook kijken, en het is fake news aan mensen, hoeveel vuilophalersbedrijven er zijn. En wij aantal het werk wel doen en niet betaald kunnen krijgen. En er zijn een aantal die niet eens een ophaaltruck hebben. Die niet eens een pick-up hebben. En een contract hebben voor vuilophaal. PG, OM, onderzoeken jullie openbaar groen. Ga kijken wat daar gebeurt. Is weer fake news. Net hoe ik heb gebracht van al die salarissen waar meneer Peneu weer erover heeft gehad. Ja toch? Of heeft hij ook fake news gebracht van al die ambtenaren, van alle families. PG onderzoek ook waar er voertuigen zijn. Wat bepaalde ministers doen met voertuigen. PG onderzoek LVV. En niet zomaar onderzoeken. Minister LVV. Ik ga je fake news vertellen. En ik ga het zeggen. Hey, de man zei kwek foru. De man zei kwek foru die exi. Uluku tapa woyo met je fake news. Uluku tapa woyo fu pe exi e mopo e fano Guyana exi e mopo. Uluku ook toe fu pe pepre e kong e fano Guyana pepre e mopo. En met je fake news met dit op een veld. Mensen. Landbouwers. Ga jullie onderzoeken. De man zei kwek voor die exie. U go onderzoek. En go onderzoek. Smijt je de exie kom. Smijt je de pepper kom. Dat takangami. If met tak fake news toch. Wanneer ik het diplomaten ga beginnen te bespreken. Je wordt gewoon. Dus nu pas begrijp je wanneer je zaken onderzoekt. Ik hoorde ook ergens een diplomaat praten. Dacht ja, we zijn diplomaten op papier hoor. Wanneer je investeerders krijgt, dan moet je naar die funny guy
And the funny guy, you know, the one thing he asks is, what is in for me in the pocket? En die funny guy, want ik mag het lijst ook niet zetten van mijn advocaat, want het is ook gevoelige informatie. De mensen die naar Dubai zijn geweest, of nog daar zijn, no? Sorry, no? De mensen die in Dubai zijn, de mensen die van Nederland ook zijn mee geweest, ook daar zijn, dan ga ik jullie nog mooier vertellen. Er zijn 3 NV's gemaakt. En wat tegen fake news. Maar wat de NV, hoe de rustig. Want ik moet mezelf ook beschermen. Maar ik moet strot of VVD naar ICCD bakaren. Want niemand kan me eten geven daar zo. En dan mijn pa testig naar 50 dus wat afkati diri. Na 50 aan 60 dus wat afkati actie no. Deze strot of VVD. Het kost me bijna... Kom naar takjaren, maar goed. Want Smat denkt dat ik me pot staan zomaar. Regering. Vertel wie Sranan volk. Wat heeft de reis gekost om naar Dubai te gaan? Pota lijst. Des massa go naar Dubai, naar de CV. En u weet, president. En als u het niet weet, dan weet u funny guy, die maestro, want hij is president, hij is minister, hij is dit, hij is vicepresident, alles is hij. Hij is de Surinaamse God. Nu. Maar wanneer de natuur klaar is met hem, dan gaat natuur met hem afrekenen. Want hij is de eerste die gaat vluchten uit Suriname. Want ik zeg niet alles hier. Wanneer we met politieke partijen aan tafel zitten. En ik zeg een aantal vragen stellen. Kunnen ze me zelfs geen antwoord geven. Ik kom nog erop. We hebben onszelf zo belachelijk gemaakt in Dubai. Beter had het ministerie van Ruimtelijk alleen gestuurd met 3 experts. Maar die hele team en de mensen die zogenaamd bij jullie komen, ze gaan weer terugkomen. Want ze denken dat we SLM zijn vergeten. Miljoenen weg. 100.000 weg bij SLM. En wie heeft de hoogste woord in Dubai? Schatje lief. Waar ben je lief? Surinaamse chabrahas. Surinaamse freters. Die zogenaamd Surinamers zijn. Die zogenaamd het hart hebben voor Surinamers. Ga stemmen. En dan zullen jullie weer slim gaan stemmen voor deze gasten. Want dat willen jullie hebben. Dat soort mensen willen jullie hebben. Want wanneer iemand de waarheid spreekt, uno loopt de man dat hij. Uno want de man dat hij. Terwijl dona tafra wet taki de mij tak jongen no. Nanko ayo wreed jong. Uno kan go naar 8 ministers toch. We moeten mensen accommoderen. We moeten vrienden accommoderen. Men luku de man. Weet je, waya oppo jong moet ja zo jong. Why oppo? En voor zulke mensen gaan jullie stemmen dadelijk. Voor zulke mensen, de man dat u lobby. En mijn netwerk in Dubai. Maar tak joh, who is this funny guy? He's very funny. But they don't have a head for doing global business. He don't understand nothing about global business.
He's a punky. En dan word je seconde per seconde stil. Want ze willen graag weten. En als ik om antwoord vraag, om niet mij antwoord te geven, Newara, dan kusing, Newal sing. Je moet wisselen een antwoord geven met bewijzen wat ik zeg. We maken ons zo belachelijk. En ze denken dat alle Surinamers zo zijn als hun. Low thinking. Grabuteki. Geen hart voor Suriname. Weet je wat een hooggeplaatste Dubaier me zegt? 90% of the delegation don't have a heart for Suriname. 90% of the delegation don't have a heart for Suriname. They are very funny. En dan zeggen we, betalen we ticket, betalen we daggelden. Waar mensen hier niet eens kunnen uitkomen met hun geld. Mensen kunnen niet eens een zak rijst kopen. Waar ze elke maand 25 kilo kochten, kopen ze nu 5 kilo. En dan zit je Suriname daar belachelijk te maken. Denken dat alle Surinamers zo dom zijn? Ik daag de president uit. President, zet de namen. Net hoe u zo geweldig doet op uw page. U alle zulke geweldige dingen plaatst op uw page. Zet de namen. En uw cv ook op uw page. Ik daag u uit. En zet wat het heeft gekost. En de daggelden. Want wanneer ik daar ga plaatsen, dan gaan jullie me willen opsluiten. Want het mag niet. Want mensen mogen geen daggelden krijgen van $300, $500, $200, $1000, $1500 per dag. Je mag het niet zeggen als fake news. Of naar mijn mening. Maar je moet zeggen naar mijn mening. Dan bewijzen jullie dat ik fake news breng. Zeg, wijs aan wie Sranan volgt. Zodat Sranan volgt, dat je een nankusi ei. Hij is constant mensen op te jutten. Hij vertelt alleen maar rommel. Zet die daggelden. En wat die tickets hebben gekocht. En waar die tickets zijn gekocht. En wie heeft betaald. En hoe is het betaald. Met welke creditcard lopen jullie? Maar veel op alles niet betaald. Maar wel projecten waar er naar mijn mening alleen maar corruptie. En niemand kan mij antwoord geven, want dan kun je een louter. Die mensen die met fake account, MPP, unom, jaren this man, no kan een fake account, wat hij feni. Dat fake ook een real account. Want jullie zoeken de hele dag dingen. Constant wat broodjes aan. Wees ziek, jongen. Domets. Geen verstand van geopolitiek. Geen verstand van geopolitiek. Overal willen jullie politiek bedrijven. Met iedereen willen jullie politiek bedrijven. Dat na uno. Dat na uno. Ja?
Ja, zo me lees de comments mensen, uno kos die jaren, want dadelijk no kos er toch niet. Dan maar veel meer pots mij kos uno. Kos de man. Maar in geval, mensen, Montego ete wansani. Montego ete wansani. Luku van bepaalde manier reageert. Luku de sansam taki de manier reageert. Luku pong. Mina bananga de volgens verteken, na de 3 posities en 4 posities. Was bij bel me, ja. Ja, Patrick Kens zijn huis niet besproken. Je hebt dit niet besproken, je hebt dat niet besproken. Ik dacht, me nog buiten. Want ik wil weten wat Patrick Kens zijn huis ook doet. Hoeveel salarissen heeft hij? We hebben nu nog 1 uitgevonden. Hij werd ook verbonden aan het ministerie van Arbeid, maar jaren ook, voordat hij DNA was. DNA-lid is. Is hij geen consultant? We weten het niet toch? En ik ga niet zomaar dingen zeggen hier toch? En ik ga geen salarisslip zetten van een aantal van ze. Want de man ziet dat, ja! Sorry, wat salarisslip voor een minister? Hey! Een minister met 3 schatjes, 4 schatjes. Hij had geen moer. Erik, hoe kan vertellen me? Een minister, kan je saber? Een minister, sa de nauwelijks 2 jaar. Arkiboom. Hij bouwt also voor bijna 600.000 tot 700.000 euro. Een minister dat hij op IT-auto. Nou, een vrouw, ja. Kom hier maar mooi. Dan kan zoeken uit. Een vrouwelijke minister die nauwelijks 2 jaar minister is. Bouwt een woning van ongeveer 600 tot 700.000 euro. Dan moet je zich afvragen, een minister dat die deze huis had in de stad, moet je zo'n minister niet laten onderzoeken? PG, Openbare Ministerie, huh? Is het geen money laundering? Is het geen corruptiegeld? Hoe komt die minister aan zoveel voertuigen? Hoe heeft deze minister 18 stichtingen? Maar broertje van stichting, broertje van de minister, sorry, heeft bijna 40 stichtingen. En neemt percelen en verkoopt percelen, broertje of broer. Want je mag geen namen noemen, nog. Je mag daar ook niet filmen, want je mag het ook niet plaatsen. Anders word je opgesloten door de regering. Want het is privacy. Maar wat zij corrupt no? Chocolade Mars. Dat is 1 minister maar. Dan heb je een andere minister die ook op stichtingenhuizen koopt. 5 in 3 jaar. 5. Dan heb je ook een DNA-lid. Je hebt ook een DNA-lid die ook 6, 7 huizen heeft gekocht. En 6 of 7 huizen heeft ook gehuurd voor die vrouwen van hun. Niet erg. Maar is het een taak
van de inlichtingendienst om dit soort zaken te onderzoeken? Is er niet een zaak, heeft Openbare Ministerie een afdeling geheime politie of van de Karasa inlichting? Volgens moet er een wet komen hoor. Openbaar Ministerie. Maak jullie afdeling onderzoek naar ministers en DNA-leden. En presidentsadviseurs. Commissievoorzitters. Die zich binnen 2-3 jaar hebben verrijkt. En wie betaalt die tjoekoes? Wie wordt afgeperst? Want de minister heeft geen tijd voor vonnissen. Maar is wel bezig percelen te tekenen voor hun. Voor al verstichtingen van haar. Maar er is geen grond voor arme mensen. Er is geen grond voor ondernemerschap. En dan wil u voor diezelfde partij weer gaan stemmen? Wil u voor diezelfde mensen gaan stemmen? Is dat wat politiek is? Dan gaan jullie constant op de 5 jaar teleurgesteld zijn hoor. Als we zo verder gaan. En hoe lobby kondre. Hoe lobby Sranan. Dan zitten mensen in het buitenland, Surinamers, die terug willen komen. Er is geen enkel beleid. We willen investeerders hebben. Eerste ding wat die man in Dubai hem vraagt. Hoe zit het met je investeringswet? En jij als minister, funny guy, jullie kunnen geen antwoord aan die man van me geven daar. Ga jullie op de free zone van Dubai, Alaka. Ga kijken wie's naam daar staat. Ga kijken wat Nadekvoet daar doet. Ga. Met een partner. Ga kijken, minister. Heb je toch gezegd? Do you know there is a Suriname guy here in the free zone? He's making vegetables in tins. Ga kijken. Dan hang je een geweldige funny guy uit. Weet je hoeveel Surinamers daar zijn die daar geïnvesteerd hebben in Dubai? Heb je gesprek met ze gehad? Nee. Want één niet een grote mond in Suriname. Jullie hebben niet eens jullie investeringswet kunnen jullie maken. En wanneer we investeerders brengen, dan willen we hun afpakken. Want zogenaamd Nankusing is een funny guy toe. You stupid chocolade Mars Uno. Je hebt geen kaas gegeten van business. En ik ben nog niet klaar met je minister. Internationale instituten onderzoeken jou nu. Dan ga je kijken welke president jou gaat beschermen. Dan zijn we komen vertellen wat op die goudbedrijven zijn gebeurd. Je moet komen vertellen. Pe ala de oligwe sa ushuman lang a olie. Ik ga nou, hey, minister, je wordt onderzocht door internationale organisatie. En ik hoop dat de regering die gaat komen. Alles onderzoek. Dan ga ik jullie morgen, hey, moet je morgen mooi tori. En moet je de NDP'ers en de VAP'ers. En moet je fake news om arki boom. Uno kost me. Me apa verzoek. De one zij kost de VAP'er. De NDP'er zij kost de VAP'er. We fiti naar Facebook naar deze andere toch. U verstaan one sani. En wat jij fake news are de NDP'ers en VAP'ers. Uno onder zee toch. Mine tak top voor VAP en top voor NDP. Uno onder zee. Beter uno kosi. Want if you don't look mom. De chabrahas. They na top voor VAP.
De chaprahas sa die na top voor NDP, die nog vorm van regering. Dan gaan jullie teleurgesteld zijn, ja. Want hoe kost schrijft dat onder zee? Maar in koffiekamer en in een dongero, de mij let wakandra, de mij deal de biggie deal. Hoe we Surinamers voor de gek gaan houden. Hoe we mensen gaan omkopen. Jere no, dat we bij de man, want dat oil en gas, dan een staatsolie om jij eten, om jij van go-to-mijn eten, om jij voor dappen eten. Hoe gebruik, hoe versta je het? Anki bosami taki. Uno fight onder zee. U fight tap zee. Want jullie, er komt een grote verrassing. Die mannen hebben een agenda. Die twee topstoppers daar hebben een agenda. En anomitaki, na krataki, na yeyetaki. Ze hebben een agenda en ze hebben geen wisselende agenda. Ze hebben een persoonlijke chapraha agenda. Ze hebben een vernietigingsagenda. Dat jullie altijd afhankelijk gaan zijn van pakketten. Jullie gaan altijd afhankelijk zijn van hun $100, van hun $50, van hun 3000. En ze die zijn gaan komen beloven. En ze gaan hun verrijken. En ze gaan huizen in Miami kopen. Ze gaan huizen in Hongkong kopen. Ze gaan geld zetten in Dubai. Ze gaan geld zetten in Panama. Voor hun familie. Want daar gaat het om. Wanneer jouw kinderen niet naar het buitenland kunnen gaan om te studeren. Dan ga je zien. Dit is moderne slavernij waarmee ze bezig zijn. Moderne slavernij. Daarom met barwa aantal NDP'ers naar VAP'ers een derde lijn of een vierde lijn. Uno kosu schrijf Bigi luku de chaprahas voor in een partij. Bigi yagi de gwe. Waarom noem ik geen ABOP? ABOP is de grootste chapraha-partij. Je gaat zien, je gaat zien hoe ze ABOP gaan droppen. Want ze weten, alle twee weten dat ABOP de top geen visie heeft op een paar na. Dan geef ik ook direct antwoord. Op een paar na heeft ABOPers top geen visie. Want wanneer je daar deskundig bent, want je hebt met ABOP toch? Wanneer je daar deskundig bent en veel weet bij ABOP, mag je niet groeien bij ABOP. Ik heb een aantal ABOPers gezegd. En ik zeg ze ook, je gaat daar nooit groeien. Want je voorzitter houdt niet van geschoolde mensen. Houdt niet van geschoolde marons. Je moet jou hebben bij je voorzitter. Als je geld hebt, dan kan je praten met de voorzitter van ABO. Alles draait om money. Geen ontwikkelingsvisie. Niet een nationale visie. Niet een nationale binnenlandse visie. Niet een maron visie. Hij houdt zijn eigen kaders. Vraag aan de geschoolde marons. Hij plaatst ze op posten, maar ze mogen niets. Alles moeten ze toestemming krijgen van die man. Nou, wat voor ontwikkelingsvisie heb je? Hij vertrouwt zijn eigen schaduw niet. Laat staan een paar geschoolde marons die daar zijn. Dat heb ik het gezegd. Spreek de Surinaamse mens aan dat ze niet koopbaar moeten zijn. Ja, klopt. Marleen Palat. Je had helemaal gelijk. Helemaal gelijk, mevrouw Marleen. Je zegt, is het toch?
veel spookambtenaren bij Sosafo. Is ook waar. Voor mij de helft spoken daar. Bij Sosafo. Niet bij Sosafo alleen. Bij Sosafo, Binnenlandse Zaken, Buitenlandse Zaken. Alle ministeries, OW, openbaar groot. Alleen maar spookambtenaren. Laat Bronto komen vertellen met zijn mooi gezicht. Laat hij ook IMF vertellen. Laat de president ook IMF vertellen hoeveel ambtenaren zijn genomen. Is er niet 8.000 of 9.000 ambtenaren? Zijn weer aangenomen. Laat ze hun cv zetten. Dan ga je zien hoeveel ambtenaren geschoold zijn. En hoeveel van die 8.000 thuis zijn en geld ontvangen. Dat is hun politieke visie. Ze hebben geen enkele ontwikkelingsvisie. Hun visie is alleen maar projecten neerzetten waar ze kunnen stelen en eten. Vrienden verrijken, zichzelf verrijken. Dat is hun visie. 34 miljoen aan pakketten met je watra, met je spaghetti, met je walor rommel, zijn de potjes maar in pakket. Ik heb het ook eerder gezegd. Als je zo'n ontwikkelingsvisie had met het geven van pakketten aan mensen, maak dat minister van Financiën 34 miljoen of meer, als ik ja, verbeter jullie maar mensen. 34 miljoen denk ik nog, of zeg ik iets verkeerds? Als je gewoon waardebonnen had gemaakt en elke supermarkt konden ze gaan, had je elke supermarkt in Suriname een boets gegeven. En had je waardebonnen gemaakt van 1000 SRD. 34 miljoen. Dus als je waardebonnen had gemaakt van 2000 SRD. En 500 mensen. Ja toch? Of 100.000 mensen. Of 50.000 mensen. Als je ze wilde helpen. How easy to do it. Maar nee, er moet gegeten worden, er moet gestolen worden, er moet alle soort rommel aan de mensen gegeven worden. En dan heb je mensen die daar ook gaan halen. Water heb ik gezien, als het verbeteren maar. Spaghetti. En dan mag je niet zeggen. En je mag niet erover praten. Ook family en friends. Maar regering, als je zo goed wilde doen, en minister van Financiën, want je geeft elke dag 10 miljoen uit aan EBS, en je geeft zoveel miljoen uit, 900 miljoen aan benzine, dan hebben we geen cabeza. Om mensen met een waardebon, elke winkel, had je elke supermarkt, die ook kapot gaan van jullie regeringsbeleid. Want het ministerie van Inzet doet geen moer. Die weet niet hoe het doet. En ze gaan niet met ontslag. Want ze wordt beschermd door vrienden. En kennissen. En slijmballen. En chapraha's. En die chamars. Het lijkt alsof jullie niets weten hoe het moet. Heel eenvoudig. Een drukkerij had verdiend. Alle supermarkten hadden verdiend. Want als ze hadden geëerd dubbel, dan konden ze gewoon bij financiën gaan ontvangen. Maar nee, één bepaalde persoon moet het krijgen. Want hij heeft gesponsord, de VAP gesponsord, hij heeft de NPS gesponsord, hij heeft de ABOP gesponsord. En die mensen moeten het krijgen. Maar als je waardebonnen had gegeven, hadden de mensen van Mungo, hadden de mensen van Brunswick, hadden de mensen van Nikeri, hadden de mensen van Saramaka, hadden de mensen van Coroni een eenvoudige waardebon. En het is van minister van Financiën, dus het is gedekt.
Sranan. Is je van mij en proberen voor jou dat bepaalde denken. 25 mei. Hoe denk je zou je doen? Want if na zo. Here no. Maar mek moeite. Maar mek moeite. Voor potwan tu bom kandidaat ta paleis. En hoe doen we actie voeren? We gaan geen 51 leden plaatsen. We zijn niet op sensatie. We gaan precies 13 leden plaatsen. 13. Minder op pot 51. Tot politiek partij op pot 51. Dan voor de gek dogo hoor je. Want no one politiek partij ook is morelijk 15, 12, 16, 17. O luku is maar een stem. O sago stem, die de DNA, volksvertegenwoordigers, zijn op de mofo in het DNA. O sago stem, gisma, zijn ko op die unu. O sago stem, die wan je vrouw, ja toch? Want ze gaat belangen, zogenaamd, want ze zegt, ja, je moet niet politiek, je moet dingen bescheiden houden. Nu zit ze daar. Ze kan geen moord doen voor onderwijzers en onderwijzers. Ze kan niets doen voor onderwijs. Net zo. Puur eigen belang. Een aantal van ze zitten daar en spelen consultant en zoeken werken bij ministeries waarbij ze moeten controleren. Maar zo'n controle. Je gaat je mond niet kunnen open doen. Want je krijgt werken. Je wordt beleidsadviseur bij de VAPT. Bij minister van Buitenlandse Zaken. Dan ga je over de minister praten. Je moet je mond openmaken. Je wordt direct weggehaald uit je functie. Meneer Bouva. Praat over de minister nou. En dan ga je later met takeren. Maar assis. Je rent om het takwa toesaren. Isabi toch anders, agerstak minoman tak tegen de man, maar isabi toch in de koffiekamer wordt dat soort afspraken gemaakt, mensen. Dan drinken ze hun palm, of ze drinken hun koffie, die door de staat wordt betaald. Ze pakken hun water, dan drinken ze eerst een slok water, ze eieren, no, moet dat wat toesaren, maar isabi toch naar politiek, we pleiten. Dat is politiek bij hun. En op dat soort mensen moeten jullie stemmen. Hoor, gaan jullie weer op Bouva stemmen. Stemmen jullie weer op A.B. Jones. Stemmen jullie weer op Assis Gayadien. Stemmen jullie weer op Patrick Kensenhuis. Stemmen jullie weer op die, hoe heet dat weer? Ik kan die namen zelfs van een aantal niet meer. Debbie Narijn. Stemmen jullie weer op Yogi. Saramaka. Suriname. Stemmen jullie weer op hem. Stemmen jullie weer. Dan ga je zien wat 2025 gaat gebeuren. Dan gaat Yogi ook komen vertellen hoe hij een contract heeft. Fake news hoor mensen, bij staatsolie. Hij gaat je ook komen vertellen hoeveel percelen hij heeft genomen. Hij gaat je ook komen vertellen hoeveel stichtingen hij heeft. Wanneer ze een politieke show daar geven, je moet ze ook geloven. Wat is politiek? Ja dan. Het is politiek. Zo mensen, ik wens iedereen een prettige dag verder. Voor mijn buitenlanders. De Sranan, na de Sranan Oema, zij volgen me voor buitenland. Een goede middag, oh het is goede avond, 6 uur. Goede avond, goede morgen en goede middag. Ik hoop dat jullie wakker worden. Is natuurlijk maar krachtig ben ik het zondag weer. Blijf me volgen, blijf me sharen. Lobby, lobby, lobby. Ko bondro. Ko nak de chapara hapuro. Ko land vernietigen sporen. Laten we eindelijk een keertje op partijen stemmen
op mensen stemmen die echt Suriname willen vooruitbrengen. Ciao, ciao mensen. Prisiranga sari Nasanisa alibogi Wininangalasi Mahef na lobi meki alawi Saide meki metastre Yung hori bribi da yusre foshi Tamara wanyude Ala day te opo Sabitat na wanyude E yung bribi no komopo Kayong saktak na yung day And I need you so sweet why you mean I leave you eggy dry Ala day day opo Sabitat na one yung day Ala day day opo Sabitat na one yung day E yung bribido kumopo Kayong saktak na yung day And I need you so sweet why you mean I leave you eggy dry Ala day day opo Sabitat na one yung day Yumuso arderi sa'yo abi No take fu pray pray Di kay na libi di yun no sabi Sa opa sa ni one day Wakang ang lobi in your outing Pray si ala day Di ka wasani yung sabi Masra kari yung one day Ala day day opo Sabitat na one yung day Ala day Yung rimino kumopo Itayong saktak na yung day And I need you so sweet why you pinalibi yung eggy dry Ala day day opo Sabitat na one yung day Ala day day opo Sabitat na one yung day E yung rimino kumopo Itayong saktak na yung day And I need you so sweet why you pinalibi yung eggy dry Ala day day opo Sabitat na one yung day Zo, wat gebeurt er? Oké, mensen, iedereen bedanken weer. Ik zie dat er iets gebeurde daarnet. Maar oké, goedemiddag verder. Ik wil iedereen bedanken. Ciao.